Ja, Goejoen Alière, welkom bij Iepen op Live. Geweldig, dank u wel. Meesten die het sjuggen op de livestream, van het welkom van de Joen, geven we het haar iets wat de hele simmer terug in opiniestukken naar voren kwam, in Lauwert, in de Louter kranten, bij de Omroep en op allerlei discussieplatforms, Facebook, etc. Namelijk broedplaatsen of in het Fries broersplakken. Een heel soort mensen willen een broersplak, maar ja, er zijn volgens een soort mensen lang net genoeg. Dus daar geven we het van de Joen. Maar Jim als publiek, mijn gasten in een panel van deze twee mooie tafels. Maar als eerste wil ik graag voorstellen onze hoofdgast, om het samen even te zeggen, die een inleiding horen zal. En dat is Boukje Knossen en die komt er nou aan. Applausje. Hoi, Boukje. Hoi. Welkom. Dankjewel. Ja, door verstierst Wofferiesk, maar praat het net. Ja. Dat is onder naam ik wel een beetje te jaren. Boukje Knossen, C-N-O-S-S-E-N, mevrouw. Ja. Dan wil je vragen hoe als het scroost. Ja. Boukje, we hadden die uitnodigen, maar waarom hast je de autoriteit om iets te vertellen over creatieve industrie of broersplakken? Ja, waarom eigenlijk? Nou, ik doe al heel lang onderzoek naar broedplaatsen. Ik ben 1,5 jaar geleden gepromoveerd op een proefschrift waarbij ik een aantal jaar eigenlijk 3 broedplaatsen in Amsterdam heel lang heb gevolgd. Eigenlijk een beetje vanaf het begin. En ja, ik hou me tegenwoordig als universitair docent bezig met broedplaatsen en aanverwante fenomenen, zou je kunnen zeggen. Dus creatieve werkplekken. Ja, en doe je dat in Nederland of ergens anders? Ik ben op dit moment verbonden aan de Leuphana Universiteit in Lüneburg in Duitsland. Nou, die kennen we alle jaar, toch? Ja. En behalve dat lesje doe je dan ook nog weer verder onderzoek? Ja, zeker. Ja. Ik ben vooral bezig met onderzoek eigenlijk. En ja, daarnaast geef ik inderdaad veel colleges. Maar het belangrijkste wat ik op dit moment doe is verschillende soorten onderzoek naar creatieve werkplekken, nieuwe vormen van werken en heel breed gezegd eigenlijk de rol van creativiteit in hoe werk en organisatie verandert. Mooi. Nou, volgens mij kudo's genoeg om hier om het wut te maaien. Dus nog 1 keer applaus. En ik heb eerst liefst naar Boukje Knossen. Vraag en kin daarna. Dank je wel. Even kijken. Ja. Goedenavond allemaal. Heel erg bedankt dat ik hier uitgenodigd ben. Ik vind het heel leuk om hier te zijn. En ik ga inderdaad even kijken. Ik heb hier ook een klikker gekregen volgens mij. Ja, even kijken of die het doet. Ja, dat gaat goed. Nou, dit ben ik. Ik ben verbonden dus als universitair docent cultureel ondernemerschap aan de Leuphana Universiteit in Lüneburg, Duitsland. Vlakbij Hamburg is dat. En daarvoor werkte ik als promovendus aan de economische faculteit in Tilburg. En ik heb, zoals ik zei, langere tijd verschillende broedplaatsen gevolgd. Eigenlijk intensief kwalitatief onderzoek, etnografisch zou je kunnen zeggen. Maar voor een deel ook kwantitatief onderzoek gedaan op het gebied van creatief ondernemerschap. Dus ik heb verschillende methodes, benaderingen. En ik noem mezelf tegenwoordig organisatiewetenschapper. Maar ik heb oorspronkelijk cultuurwetenschappen gestudeerd. Dus ik ben echt vanuit mijn interesse in kunst en cultuur ben ik eigenlijk organisatie- en productieprocessen gaan bestuderen. Dat is eigenlijk wel genoeg over mezelf, denk ik. Ik hoop dat ik iets kan gaan uitleggen over broedplaatsen. En hoe wil ik dat gaan doen? Allereerst, waar komt die term nou eigenlijk vandaan? Waar hebben we het dan over? Als het gaat precies om het begrip broedplaats. Hoe is dat ontstaan? Hoe functioneren broedplaatsen dan in de praktijk? Wat zijn, ik heb gezegd huidige ontwikkelingen, maar je zou kunnen zeggen trends. Dus wat zijn nou een aantal trends die ik op dit moment zie op het gebied van broedplaatsen? En dat hoop ik dat goed over kan brengen vanavond. Wat zijn de mythes die er bestaan? Want we hebben heel veel mythes als het gaat om broedplaatsen. Dus allerlei ideeën, vooral onder beleidsmakers leven die, merk ik. Wat daar dan zoal gebeurt of wat er moet gebeuren. Klopt dat eigenlijk wel? En waar komen die ideeën vandaan? En moeten we daar niet wat kritischer over zijn?
En dan toch een beetje positief eindigen, een paar aanbevelingen. Wat zou je nou kunnen doen als je een broedplaats op wil zetten of als je wil zorgen als je misschien onderdeel bent van zo'n plek. Ja, en ik moet zeggen, ik ga me dus vooral baseren op mijn eigen onderzoek. En dat heb ik uitgevoerd in Amsterdam. Dus sommige anekdotes komen daar vandaan. Ja, tegelijkertijd ben ik ook wat internationaler bezig. Dus ik kijk bijvoorbeeld ook naar coworking spaces en andere flexibele vormen van werken. Ik heb onderzoek gedaan in Parijs en in de buurt van Hamburg. Ja, niet helemaal toevallig, gezien dat ik daar nu zit. Dus ik zal daar een paar voorbeelden ook uitgeven. En soms verwijs ik ook naar het werk van collega's. Dus dat probeer ik ook netjes te doen. Ja, goed. Laten we daar mee beginnen. Ja, die ontstaansgeschiedenis. Waar komt die term broedplaatsen nou eigenlijk vandaan? En ik zei het al net, ik heb de context in Amsterdam bestudeerd. De term is daar vandaan gekomen. En in de jaren 90 was er een moment dat de gemeente Amsterdam veel panden eigenlijk ging verkopen. En daaronder waren een aantal culturele kraakpanden. Dus dat waren kraakpanden die stonden langs de oever van het IJ. En die werden verkocht om daar bepaalde projectontwikkelaars wilden die grond kopen. En dat kon eigenlijk rekenen op een heel breed gedragen protestbeweging. En die protestbeweging, een van de slogans daar was: geen cultuur zonder subcultuur. En ja, zoals je misschien zou kunnen verwachten, werd die protestbeweging geleid door mensen uit de subculturele scene, zou je kunnen zeggen, uit die kraakpanden. Maar voor een ander, en dat is heel belangrijk, voor een ander deel kwam de steun voor die protestbeweging ook uit de mainstream cultuur, zou je kunnen zeggen. Dus musea, directeurs van kunstopleidingen, laat maar zeggen, ja, mensen die je niet echt per se associeert met culturele kraakpanden. En allemaal onder die slogan: geen cultuur zonder subcultuur. En dat was ontzettend belangrijk, want daarmee werd eigenlijk gezegd: je kan niet een culturele stad zijn zonder dat je ook die rafelranden en die ruimte voor experiment kunt faciliteren. We moeten dat kunnen faciliteren om die talentontwikkeling te garanderen, veilig te stellen. Nou, gelukkig werd er ook naar het protest geluisterd. Dat is altijd heel fijn. En zo kwam uiteindelijk, dat ging overigens wel een tijdje overheen hoor, en het ging ook niet zacht, werd een broedplaatsenfonds opgericht. En het is wel grappig, want in die tijd, een van de eerste documenten die daar uitkwam uit die eerste brainstorms om dat op te richten, heette Project Broedplaats. Dus het waren niet verschillende broedplaatsen, het was eigenlijk meer de stad als broedplaats. Dat is ook grappig. Nou, even fast forward, even doorspoelen. Aantal jaren later, wat kwam er toen op? En dit zal denk ik voor heel veel mensen bekend in de oren klinken: het denken over de creatieve klasse. Dus we gingen eigenlijk toe van het beschermen van dat wat kwetsbaar was, subcultuur, rafelranden, toe naar het denken over, ja, we moeten de creatieve klasse aantrekken, want dat is goed voor de economie. En een van de figuren die daar echt een belangrijke rol in speelde, was Richard Florida, een consultant uit Amerika, die op heel veel plekken eigenlijk zijn evangelie kwam verkondigen, zou je kunnen zeggen. En zo ook in 2005 hier in Nederland. En dat heeft ontzettend veel teweeggebracht. Jamie Peck heeft daar een mooi artikel over geschreven, over hoe het beleid precies verschoven is na zijn komst. Heel leuk om te lezen. En ik heb samen met een collega, Sebastian Olma, een case study, een gevalstudie, zeg je, geschreven over het Volkskrantgebouw. En eigenlijk hoe het Volkskrantgebouw, nu het Volkshotel, misschien voor sommigen wel bekend, heel mooi eigenlijk precies deze beweging heeft gevolgd van roots in de kraakbeweging naar een van de eerste broedplaatsen, naar het denken over de creatieve klasse en uiteindelijk een hotel voor creatieve bezoekers. Dus dit is eigenlijk een korte, heel korte ontstaansgeschiedenis van de term
broedplaats. Maar wat betekent het nou eigenlijk in de praktijk? Ik had net al een aantal gesprekjes zo met mensen die ook straks in het panel zitten, met de redactie ook van het programma. Van ja, waar hebben we het nou eigenlijk over? Hè? Want die term is ontstaan in... eigenlijk is het een beleidsterm. Dat is punt 1 heel erg belangrijk om te beseffen. Dus er is niet één definitie voor. Het is een term die wordt gebruikt in het beleid, die daar vandaan komt. Ja. Maar tegelijkertijd zie je natuurlijk dat die term ook wordt gebruikt op plekken waar er niet per se een broedplaatsenbeleid is. Dus dat is grappig. Dus wat zijn dan een beetje die factoren, ik wil niet zeggen criteria, want ja, wie bepaalt dat eigenlijk? Maar wat zijn nou een beetje de gemeenschappelijke kenmerken, zou je kunnen zeggen? Vaak zijn het tijdelijke gebouwen, tijdelijke plekken. Niet altijd overigens. Vaak is er enige vorm van overheidssteun. Dat kan zijn door echt een specifiek broedplaatsenbeleid, maar dat kan ook zijn door incidentele projectsubsidie of bijvoorbeeld door anti-kraakconstructies. Kan ook een vorm van overheidssteun zijn. Vaak is het gericht op de culturele en creatieve sector, alhoewel er soms ook meer maatschappelijke, sociale initiatieven bij horen. En ook, ja, wat is dan die culturele en creatieve sector? Daar kom ik ook nog zo op terug. Vaak wordt het beheerd door een soort tussenlaag, dus dat wil zeggen een kleine organisatie, een stichting, maar kan ook commercieel zijn. Die echt het beheer op zich nemen. Dus die ook de subsidie aanvragen, die het dagelijkse rijlen en zeilen, het onderhoud, het innen van de huurpenningen, gewoon alle praktische zaken daaromheen en ook communicatie naar buiten toe regelen. Ook weer niet altijd, maar dit is toch wel wat broedplaatsen vaak een beetje onderscheidt van kleinere atelierpanden en dat soort dingen. Ik zei het al even, huur- of bruikleen. Heel zelden eigendom, maar vaker is er een constructie met de eigenaar dat het voor een bepaalde tijd onder gunstige voorwaarden bijvoorbeeld gehuurd of gebruikt mag worden. En wat een belangrijk verschil is ook met dingen zoals coworking spaces, is dat mensen wel vaste werkplekken hebben. Dus dat mensen echt een atelier ervan kunnen maken. En zeker als ze jarenlang daar kunnen werken, dan kan dat echt heel belangrijk zijn. En je hebt ook een enorme opkomst aan plekken zoals WeWork en noem het allemaal maar op, waar je met verschillende vormen van lidmaatschap gewoon een dag kunt komen werken of iedere dag kunt komen werken waar je lid bent. Maar hier heb je echt een vaste ruimte. En voor mensen die bijvoorbeeld met machines werken of die veel opslag nodig hebben, is dat heel, heel belangrijk. En dan krijg ik ook heel vaak de vraag net ook van, ja, maar hoe zit het dan met, is dat allemaal maar goed en zo? Want ja, die broedplaatsen hangen ook vaak met gentrificatie samen. Vaak is er een soort instrumentalisering van de kunstenaar. Dus gaat er niet alleen om de kunst te faciliteren, maar ook om de wijk beter te maken, et cetera. En ja, daar is inderdaad... Wat zeg je? Oh, sorry. Ik dacht dat je iets erop wilde toevoegen. Nee. Vaak is er ook kritiek op te formuleren. En dat wordt ook vaak gedaan, en dat wil ik heel graag ook hier noemen, door de mensen in broedplaatsen zelf. Hè? Dus mensen die in broedplaatsen werken, die zijn natuurlijk niet een soort van passieve gebruiker. Die kunnen zich ook gaan organiseren. Dus die geven ook die broedplaatsen mee vorm. Door te zeggen, we willen het anders. We willen andere contracten. We willen in het bestuur. We willen, noem het allemaal maar op. Daar heb ik ook veel voorbeelden van gezien. Dus het is ook niet zo top-down als soms wordt gedacht. Maar er is wel belangrijke kritiek inderdaad op te formuleren. Nou, dan nog heel even iets. Ik noemde net al een klein beetje die verschillende begrippen en hoe die soms door elkaar lopen. Ik heb geprobeerd om een mooi diagrammetje voor jullie te maken. Ik hoop dat het een beetje... het is natuurlijk altijd weer gesimplificeerd, maar ik hoop dat het dingen verduidelijkt. Nou, er is dus ook een lange traditie voor de term broedplaats, wat inderdaad een beleidsterm is, van vrijplaatsen, kraakpanden, noem het allemaal maar op, binnen en buiten de stad.
Buiten de stad kun je bijvoorbeeld denken aan dingen als Ruigoord in Amsterdam en ADM. Je hebt bijvoorbeeld ook Christiania in Kopenhagen. De regio waar ik zit heeft een hele bijzondere regio, het Wendland, waar verschillende kunstenaarsdorpen zich al vanaf de jaren 70 hebben gevestigd en hele mooie jaarlijkse culturele festivals organiseren. Dus broedplaatsen zijn voor een deel natuurlijk ook een schatplichtig aan het gedachtegoed wat achter die plekken zit. Nou, dan heb je inderdaad zoiets als broedplaatsen. En daarmee bedoel ik dan niet alleen de plekken die onder zo'n beleid vallen, maar ook soortgelijke plekken. Dus die aan een aantal van die criteria voldoen die ik net op dat lijstje gaf. Dus het kan zijn inderdaad expliciet broedplaatsenbeleid of misschien met incidentele subsidies, noem maar op. Ja, het grensgebied daartussen, daarvan zijn ook een paar mooie voorbeelden. Dat zijn dan kraakpanden die bijvoorbeeld op een gegeven moment broedplaats zijn geworden. Dat heb je ook. OT 301 is een voorbeeld. Jij zit in een ander, eigenlijk ook zo'n voorbeeld. Dan heb je nog een derde fenomeen, dat noemde ik net al eventjes, al die dingen bij elkaar voor het gemak. Coworking spaces, business incubators, bedrijfsverzamelpanden. Het zit vaak net wat meer in de periferie van de culturele sector, of van de creatieve sector zou je kunnen zeggen. Dus er zitten vaak start-ups, soms een beetje ontwerpbedrijven, online design, appbouwers en ontwikkelaars, noem het maar op. Er is ook een enorme opkomst eigenlijk aan commerciële spelers. Dus ik noemde al WeWork. Je kan ook denken aan Spaces, aan CIC, komt oorspronkelijk uit Boston, heeft een hele grote locatie in Rotterdam. Maar tegenwoordig heeft ook bijna iedere universiteit wel een incubatorprogramma. En wat interessant is aan dit soort plekken en waarom ik denk dat we er kritischer over na moeten denken, is dat ook al lijkt het ver van broedplaatsen af te staan, indirect zit hier vaak ook overheidssteun in. Dus op wat voor manier bijten die dingen elkaar dan? En moeten we daar niet wat beter over nadenken? Het grensgebied daartussen inderdaad zijn plekken met meerdere functies en types lidmaatschap. Dus je ziet ook veel gebouwen waarbij mensen zowel een eigen ruimte kunnen huren als bijvoorbeeld een keer een dag met een laptop kunnen komen werken. Dus je hebt allerlei verschillende modellen die ook weer gecombineerd kunnen worden op één plek. Nou, ik zei net al iets over wat is dan die creatieve en culturele sector? Want iedereen zegt dat zomaar, maar waar hebben we het dan eigenlijk over? Dit is een model wat heel veel wordt gebruikt. Valt ook weer heel veel op af te dingen als je dat wil. Maar wordt heel veel in het cultuurbeleid gebruikt. Het concentric circles model heet dit. En dan zie je eigenlijk in de kern de creatieve kunst, zeg maar. Alle makende beroepen, alles wat autonoom is. Dat woord gebruik je vaak in het Nederlands. En als je dan wat meer naar buiten gaat, dan wordt het eigenlijk wat minder makend en wat meer ondersteunend. En ik denk dat het af en toe goed is om dit model in gedachten te houden. Als het gaat over de creatieve en culturele sector, heb je het dan over mensen die maken of heb je het over mensen die het ondersteunen? Vaak zie je dat mensen die in het midden zitten zelfstandigen zijn. En hoe meer je naar buiten gaat, kan ook zelfstandig, maar kan ook in loondienst. Dus er horen ook weer verschillende economische of materiële omstandigheden bij. Baanzekerheid, dat soort dingen, is allemaal veel lager in het midden van de cirkels eigenlijk. Veel meer projectgebaseerd werken. Dus heel andere werkvormen en manieren van geld verdienen eigenlijk zitten daarbij. Oké. Dit is eventjes wat het is. Toen dacht ik, ik ga 2 belangrijke overkoepelende tendensen. Want dit is een beetje hoe die broedplaatsen tot stand zijn gekomen, hoe het vaak in de praktijk gaat, de diversiteit van het veld. Maar het veld is enorm ook in beweging. Dus wat zijn nou een beetje de dingen die ik de afgelopen jaren zie? Waar het een beetje naartoe beweegt eigenlijk. En ik ben natuurlijk ook dan weer heel erg benieuwd hoe dat hier gaat en hoe jullie daarover denken. Dus daar komen we straks ook denk ik op in de paneldiscussie. Dus trend 1, meerdere doelen. Dus misschien een broedplaats hoeft niet alleen te zijn om die creatieve en culturele te faciliteren, maar kan ook bijvoorbeeld zijn samen met projecten voor asielzoekers en statushouders.
Dit is bijvoorbeeld Les Grands Voisins in Parijs, oud ziekenhuis, enorm groot gebied in het 14e arrondissement. En daar zitten kunstenaars, kleinere stichtingen, horeca, zie je hier. Maar dus ook voor een gedeelte asielzoekers en statushouders. Er is een opvang ook bij. En dat is een enorm groot succes. Je hebt de Lely ook, broedplaats Lely in Amsterdam. Je hebt heel veel verschillende voorbeelden van dat combineren van die groepen. Eerbetoon aan industriële infrastructuur. Dus je hebt heel veel broedplaatsen natuurlijk die worden opgezet in grote loodsen en oude fabrieken. En eerst werd er nogal makkelijk dan verschillende hokjes van gemaakt. Dus gewoon opdelen, verschillende bureautjes. En nu wordt er steeds vaker ook nagedacht, ja, wat kunnen we dan doen met dat, eigenlijk die infrastructuur, die enorme ruimtes die er al zijn. En ik geloof dat hier vorig jaar bij de culturele hoofdstad bezoek was van Royal Le Luxe, grote theatergroep. Ja, er is nog een tweede, ook in Nantes, La Machine. Die maken geen poppen, maar die maken enorm grote wandelende beesten. Eigenlijk heel vergelijkbaar. Ze werken ook veel samen. Ja, heel leuk om te zien. Een paar maanden geleden was ik daar op bezoek en die zitten dus in een enorm grote voormalige industriële werf, zou je het moeten noemen. En die gebruiken dus ook inderdaad de grootte en de wijdheid van die ruimtes, in plaats van het allemaal op te delen in kantoortjes, wat vaak wordt gedaan. Derde punt, duurzaamheid en milieu. Plekken die bijvoorbeeld zowel creatieve bedrijven, huizen, als ook de grond reinigen, de Keuvel in Amsterdam. Dus heel vaak zie je dat er meerdere doelen gecombineerd worden. Oké. Laatste, ouderenzorg, bijvoorbeeld het Ramses Shaffi-huis is een ander mooi voorbeeld. Het mooie is natuurlijk dan ook dat die groepen echt iets aan elkaar hebben ook. Dus in het Ramses Shaffi-huis zitten ook kunstenaars, senioren die kunstenaar zijn. En in Lely, broedplaats Lely, ook in Amsterdam, zitten statushouders die iets met kunst of cultuur hebben, die bijvoorbeeld opgeleid zijn als muzikant. Ja. In Bergen ook. In Bergen ook, ja. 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 Nou, de tweede grote tendens, zou je kunnen zeggen, is dat er eigenlijk steeds meer nagedacht moet worden over mobiliteit. Dus een broedplaats is natuurlijk per definitie een plek die ergens staat. Maar je ziet eigenlijk dat er in die creatieve klasse, als je het zo even moet noemen, ook heel veel mobiliteit is. Dus ik noemde net al even het Volkshotel. Wow is een ander voorbeeld. Het zijn eigenlijk plekken die dan zich ook richten op reizende creatieven. En dat combineren met creatieve werkplekken. Tegelijkertijd zie je ook weer dat mensen juist kijken hoe kunnen we het wonen en werken juist dicht bij elkaar houden. Dus andere tendens is creatieve werkplekken in woonwijken die juist niet echt op het bruisende centrum van een stad zitten. Dus bijvoorbeeld ook in de periferiek van Parijs, in een woonwijk in Hamburg, waar ik op dit moment een klein onderzoeksprojectje doe, zie je juist dat er kleinschalige gedeelde werkplekken ontstaan, zodat mensen makkelijk de zorg voor hun gezin kunnen combineren met hun bedrijf en met hun creatieve praktijk. Die digitale nomaden, dat is misschien een term die ook een soort buzzword aan het worden is. En ik vind het een interessant fenomeen, omdat aan de ene kant zijn digitale nomaden vaak bezig in de zakelijke dienstverlening, dus lijken een beetje ver te zitten van creatieve en culturele ondernemers. En tegelijkertijd zie je dat ook heel veel kunstenaars residencies hebben in het buitenland, op veel verschillende plekken moeten zijn. Dus dat er ook echt een behoefte is aan, ik zou maar zeggen, timesharing van ateliers bijvoorbeeld. Of weer combinaties van wonen en werken. Dit is een foto van een cowork cruise. Daar kun je dus met je laptop een paar maanden op een cruise, om daar iedere dag een paar uur op je laptop te werken en tegelijkertijd te genieten van een cruise. Ze noemen het ook een skill sharing journey. Dus het idee is ook daadwerkelijk dat je vaardigheden deelt. Maar dit is wel heel veel. Ik denk dat het echt niet lang meer gaat duren voordat het werken deze kant op gaat. Dus grote organisaties. Je ziet ook in Frankrijk bijvoorbeeld dat grote bedrijven al een soort coworking plekken voor hun werknemers oprichten, die
ver reizen van hun hoofdlocatie af wonen. Dus ik denk dat de ontkoppeling van het bedrijf waar je werkt, of waarvoor je werkt, je opdrachtgever, en de locatie waar je werkt, dat helemaal ontkoppeld wordt. Dus dit zijn dan een beetje zo de grote tendensen die je zou kunnen zien. En ook, denk ik, die zich nog verder gaan doorzetten. En waar we ook over moeten nadenken als we het hebben over broedplaatsen. Dat broedplaatsen geen geïsoleerd fenomeen zijn, maar dat die samenhangen met deze tendensen. Dus meer mobiliteit, maar anderzijds ook meer oplossingen voor woon-werkvragen. Oké, nou, dat brengt me eigenlijk bij de mythes over broedplaatsen die ik graag met jullie wil bespreken. Er heerst nogal eens een idee dat in broedplaatsen wordt er samengewerkt. Nou, mijn vakgenoot Joris Ebbers, die zit aan de Universiteit van Amsterdam, die heeft een heel leuk onderzoek gedaan. Wat blijkt nou? Mensen in broedplaatsen, 1 broedplaats heeft hij onderzocht, met name de mensen met wie ze samenwerken, eventueel, zijn altijd de mensen direct naast hen. Dus hun directe buren. Dus het idee dat het een soort één grote buzzing groep is van mensen die constant ideeën uitwisselen, dat klopt niet echt. En ik heb daar zelf ook nog wel een paar ideeën over. Hij heeft dat echt gedaan vanuit de ondernemerschapsliteratuur. Maar ik denk ook als we kijken naar de literatuur over de kunstsector, hele grote naam daarbinnen, Pierre Bourdieu, zal jullie zeker, denk ik, bekend in de oren klinken. Ja, die heeft al gezegd, het gaat eigenlijk om status verwerven binnen je eigen veld. Dus als jij kunstenaar bent, dan wil je vooral erkenning van andere kunstenaars. Iemand die in de literaire wereld werkt, die wil vooral netwerken en erkenning van mensen in die wereld. Dus dat idee van interdisciplinair samenwerken, daar is de kunstensector gewoon niet zo op ingericht. Nou is dat ook wel aan het veranderen. En Pierre Bourdieu's ideeën zijn natuurlijk niet vandaag. Dus die moeten ook wel binnen een historisch kader gezien worden. Maar ik denk dat dat eigenlijk een hele grote rol speelt. En ik denk dat dit idee over samenwerking met name komt uit het denken over inderdaad innovatie. Vaak afkomstig is uit het denken over innovatieplekken, business incubators, wat vaak vanuit Amerika komt. Tweede mythe. Er ontstaan nieuwe ondernemingen. Dat is ook vaak het idee. We hebben in Nederland een aantal hele succesvolle voorbeelden. Booking.com, verschillende grote, laten we maar zeggen, innovatieve bedrijven die heel veel kunnen betekenen voor de economie. Maar wat je eigenlijk ziet, ook in de wat meer, laten we zeggen, als je in die buitenste cirkels gaat zitten van David Throsby, dus wat meer de toegepaste zakelijke creativiteit, ook dan zie je eigenlijk dat het werkmodel wat heel veel mensen hanteren, wat dan een beetje oneerbiedig uurtje-factuurtje wordt genoemd. Dus in plaats van je werkt aan een product wat op een gegeven moment opschaalbaar is, toch vooral ik verkoop mijn tijd eigenlijk. Dus dat gaat ook weer over denken over innovatie. Je moet heel erg, denk ik, er wordt ook ontzettend goed op ingezet. Hè? Er zijn heel veel mentorprogramma's en dingen zoals Rockstart Academy. En om mensen daar beter over te leren nadenken van hoe kunnen we nou die innovatie in die wat meer creatief-zakelijke hoek heel erg aanjagen. En ik denk dat het ook belangrijk is, maar het komt dus niet vanzelf als je mensen samenzet in een broedplaats. Dat is eigenlijk het belangrijkste punt. Nou, en dan de derde, er ontstaat een gemeenschap. Ik heb begrepen dat het woord gemeenschap hier ook veel besproken is de laatste tijd. Mensen hebben ook niet altijd tijd en zin om zich met de broedplaats te profileren. Vaak zijn mensen, zeker als ze wat meer in het midden van dat cirkelmodel zitten, dus wat meer in de autonome hoek, heel erg bezig met zichzelf op de kaart te zetten. Dat kan zijn als individueel maker, maar dat kan ook zijn als collectief. Dus met een band, collectief van makers, theaterproductie, noem het allemaal maar op. Zijn allemaal organisatievormen. Maar om je dan ook nog te moeten gaan profileren als broedplaats, dat vraagt eigenlijk heel veel van mensen. Dus dat gebeurt ook niet zomaar.
En wat ook een interessant punt is, is dat het woord gemeenschap, of dan community in het Engels, vaak wordt ingezet om eigenlijk betekent sociaal kapitaal. Dus eigenlijk betekent nieuwe mogelijkheden om dingen te verkopen of om klanten te vinden. Dus ja, wat bedoelen we precies met dat woord? Nou, ik denk dat jullie daar ook al heel veel over nagedacht hebben in het afgelopen jaar. Dus wat werkt wel, om dan maar positief te eindigen, of althans niet dat dit allemaal negatief was, helemaal niet, maar wel, ik wil toch in ieder geval niet alleen maar kritiek geven. 2 belangrijke punten dus. Wat werkt is heel erg contextgebonden. Dus het gaat heel erg om wat voor vraag is er in een bepaalde stad of in een bepaalde wijk of in een bepaalde regio. Welke werkmodellen horen daarbij? Waar hebben die mensen behoefte aan? Op wat voor manier werken die mensen? Dus dat is denk ik een eerste punt wat ik voor een groot gedeelte al gemaakt heb ook. En het tweede punt, en dat is een beetje een wat abstracter punt. Broedplaatsen op zich doen niks, hè? Mensen doen iets. Dus broedplaatsen zijn eigenlijk een soort locus, zou je kunnen zeggen, of een cluster van processen en praktijken. En het is een handige term om te hebben, want het maakt dat je dus tussen verschillende groepen mensen een beetje weet waar je het over hebt met elkaar. Maar tegelijkertijd, ja, broedplaatsen zijn dus geen formule. Dus je moet heel goed beseffen dat als er bijvoorbeeld een positief effect is, en die positieve effecten die kunnen er wel degelijk zijn, dus waardevermeerdering van het pand, waardevermeerdering van het vastgoed eromheen, het wel ontstaan van samenwerkingen, het wel ontstaan van dingen met de buurt, dat heb ik ook allemaal gezien in mijn onderzoek, dus dat wil ik ook benadrukken. Maar dat zijn dan de effecten van initiatieven die mensen ontwikkelen en niet van die broedplaatsen zelf. Dat wordt ook wel eens vergeten. Heb ik nou... oké, goed. Ja, wat werkt goed? Nou, laat mensen de ruimte een beetje eigen maken eigenlijk. Ik heb een heel leuk onderzoek gedaan samen met een collega in Montreal. Gebaseerd op mijn veldwerk bij 2 broedplaatsen in Amsterdam. Waarbij we eigenlijk hebben gekeken naar hoe mensen de ruimte eigen maken. En daarbij ook soms de regels overtreden, een beetje improviseren. En daar kwamen ontzettend leuke dingen uit. Dus op het moment dat je mensen die ruimte zelf laat organiseren, komen ze elkaar eigenlijk op een nieuwe manier tegen. En dat overstijgt heel vaak hun professionele profiel, zeg maar. Dus dat gaat helemaal niet meer om skillsharing, maar dat gaat vaak om juist nieuwe rollen ontwikkelen. Dus misschien dat daar die nieuwe ideeën dan vandaan komen. Nou, het is handig als mensen elkaar ergens tegenkomen. Succesvolle broedplaatsen hebben ook vaak een horecafunctie. Dat is altijd aan te raden. Beheer een organisatie door mensen uit de doelgroep. Dus niet door de gemeente zelf, maar echt door mensen die feeling hebben en de doelgroep goed kennen, maar wel met een bepaald professioneel niveau. Dus die zich ook wel echt als bijvoorbeeld een stichting kunnen organiseren. Bepaal ook de doelgroep en denk na over die consequenties. Dus als je denkt, dit wordt een broedplaats voor theatermakers, ja, wie sluit je daar dan mee uit? Het hoeft niet verkeerd te zijn, maar denk daar goed over na. Dus denk niet gewoon, het is voor de culturele en creatieve sector, want ja, dat is niet zo heel precies. Heel kort om nog terug te komen op die twee van de 3 mythes eigenlijk. Wat kan je nou wel doen? Dus ik heb net die mythes omver geworpen. Er gebeurt niet zomaar wat als je het hebt over samenwerking. Wat we ook hebben gevonden, dit is een onderzoek dat ik nog samen met mijn promotor heb gedaan, is dat zelfstandigen in de creatieve en culturele sector eerder bereid zijn om samen te werken met hun concurrenten als ze vertrouwen hebben in hun eigen creatieve competenties. Wat heel goed werkt ook als je bijvoorbeeld hebt over samenwerking tussen verschillende sociale groepen. Geef kaders. Dus een heel leuk onderzoek wat ik heb gedaan, onderzoek in Amsterdam-Noord. Als je mensen vraagt, wat wil je van deze broedplaats? Dan hebben ze geen flauw idee. Maar als je zegt, we willen iets gaan doen met muziek, speelt u een instrument? Of we willen een gezamenlijk diner organiseren, kunt u iets koken? Dan krijgen mensen ineens ideeën. En dit is ook een allerlaatste
onderzoek op het gebied van co-creatie laat zien dat de effecten van samenwerking tussen verschillende groepen eigenlijk pas na een hele lange tijd merkbaar zijn. Dus niet in die evenementen zelf, maar pas na bijvoorbeeld jarenlang kunnen mensen denken, oh ja, daar heb ik eigenlijk nog best wel veel over nagedacht. Dus misschien moet ons denken over het effect van broedplaatsen ook veel meer longitudinaal zijn. Oké. Hoe kunnen gemeenschappen ontstaan? Dit is volgens mij ook het laatste punt wat ik wil maken. Nou ja, ik zei het al, mensen ruimte eigen laten maken. Meerdere organisationele identiteiten naast elkaar kunnen laten bestaan. Dus niet van mensen verwachten dat ze zich enorm gaan lopen branden met de broedplaats. Maar dat ze gewoon lekker bezig zijn met hun eigen merk op de kaart zetten. En dat het oké is. En dat ze daarnaast ook gewoon heel leuk contact kunnen hebben met hun buren. Goed nadenken over de selectie, de tijd en het verloop. Dus veel broedplaatsen zijn tijdelijk. Maar betekent dat eigenlijk dat mensen daar ook... je kan bijvoorbeeld best wel een broedplaats hebben die voor 10 jaar bestaat. En waarbij mensen dan vervolgens korter mogen blijven. Dus individuele huurcontracten en de levensloop van een broedplaats, die hoeven helemaal niet gelijk te zijn. Dus het is heel goed als een bepaalde groep wat langer blijft, maar dat er tegelijkertijd ook een deelverloop is. Dat zorgt voor heel veel dynamiek. Nou ja, dit zijn eigenlijk de laatste aanbevelingen die ik heb. En ik hoop dat we voor vragen nog terug kunnen komen tijdens de discussie. Even een applausje voor Boukje Knossen. Ja, volgens mij hebben we daar heel wat om Haverkind en om even te reflecteren. We hebben straks waarom, met de panels, dan is het rond te vervragen. Maar we hebben ook muziek en deze muziek komt uit een brietplak, uit Dokkum. Weet jij er de Homesick wijk aan. Dus deze band speelt nou nog 1 keer in Lauwert en gaan daarna terug naar Europa, denk ik. Een groot applaus voor gisteren. Mama, I don't wanna
Dankjewel, gisteren. Dankjewel. We horen straks nog meer van jullie. Bedankt. Of jij er straks nog meer van Jim. Ja, we gaan terug met de... Ik kan net alle stakkelijk in de handen horen. Zo, want ik had een klikker. Nou, we gaan even terug met het panel. Applaus vast even voor deze dappere meesken. En de meesten die nou nog steen gingen gerust weer zitten. Dat vind ik gezellig. Eens even Sjen. Ja, we beginnen maar even bij Koen Haringa van Podium Asterix. Die zit daar. Koen, hoi. Hallo. Dit gebouw. Vertel eens daarover. Welk gebouw zien we hier? Dit is het spoordokgebouw. Ja, het spoorweggebouw. Postsorteercentrum. Het oude postsorteercentrum. Provincie Friesland heeft tijdens de verbouw van het provinciehuis er ook nog enige tijd in gezeten. Media Art Festival vindt daar plaats. Het Noodvalm Filmfestival heeft er een keer plaatsgevonden. Wel bekend. En volgens mij ben jij langere tijd bezig geweest om te kijken of hier ook een soort broedplaats van kon worden gemaakt. Klopt dat? Nou, dit stond wel heel erg bovenaan op een wensenlijstje inderdaad. Ja. Maar het is wel iets serieuzer als een wensenlijstje, want namens het LOF en de gemeente ben je hiermee aan de slag geweest. Wat was het doel van het onderzoek bij dit gebouw? Nou, we hebben ons eigenlijk meer in bredere zin gefocust op het spoordokgebied. Dus eigenlijk als je de betonnen jungle zo naast het station bekijkt, dat zou je het spoordokgebied kunnen noemen. Wat we vonden gezamenlijk, het LOF en ik en meer mensen, is dat het gebied niks waard is. Dus ja, laten we daar gaan beginnen met waarde toevoegen en wat kleur door middel van een broedplaats. Ja, het LOF is trouwens het Leeuwarden Ondernemersfonds, voor wie dat niet wist. Maar er is wat gebeurd, vertel. Ja, goed, ja, dan komt de echte wereld natuurlijk. En je hebt natuurlijk dan de praktijk te maken met eigenaren, zulke soort dingen. En soms ook de onbereikbaarheid daarvan, bijvoorbeeld. Dus ja, goed, we hebben dat pand niet. Nee, maar er is nog veel meer, want het pand is inmiddels verkocht aan een investeringsmaatschappij. Wist je dat zelf al? Ja, ik wist dat. Ja. Oké, dus daar was ik natuurlijk naar op zoek. Dus dat betekent dat eigenlijk hier bij dit gebouw loopt de weg dood. Ja, maar in het spoordokgebied wat mij betreft niet. Nee. Hier zit naast Amarens Boukje de Vries van het LOF. Hoi. Ja, wat ben de plan? Kun je er wat over vertellen? Nou ja, de ambitie is dat er een heel groot groen gebied wordt. Een anarchistisch stadspark noem ik het steeds. Dus niet met vaste struikjes, maar groen en ruimte voor broedplaats. Waar jonge makers volop hun gang kunnen gaan. Culturele festivals. Ik heb trouwens net geleerd dat ik meer moet praten over een vrijplaats dan een broedplaats. En waarom is dit eigenlijk zo interessant voor juist de ondernemers? Om later ondernemers, zoals je zegt, naar die cultuur, wat mag we ermee? Waarom Jim? Nou ja, wij hebben vorig jaar geleerd dat cultuur wel degelijk een inboost heeft voor de ondernemers. Dus dat was voor mij al de winsituatie van vorig jaar. Maar we willen ook daarnaast een verbinding maken naar de binnenstad. We hebben het over Escher gehad met een prachtige Escher boulevard die naar de binnenstad toe loopt. Dus we denken heel groot. En groot budget dat je hem daar als ondernemers een soort yield verhoor hebt? Nee, het LOF heeft zelf geen geld. Ja, het LOF heeft geld, maar dat is van de ondernemers. Maar waar we met name naar kijken is hoe kunnen wij initiëren door heel hard te rammelen en heel veel te enthousiasmeren. En anarchistisch plak zijn het? Wat maken we daarmee? Nou ja, broer, vaak denk je bij een park aan allemaal van die boompjes die recht in een rij staan. Maar dit moet een vrijstaat worden of een vrijplaats worden. Waar plek is voor biodiversiteit. Waar plek is voor kunstenaars om volop hun gang te gaan. Waar je culturele festivals organiseert. Waar de energiecampus dingen kan uitproberen. Dus ik wat Boukje zei, heel bot juist een gearworking van verschillende zaken die er dan bij elkaar komen. Maar hoe concreet is het nou? Nou ja, goed, we maken gewoon veel lawaai. Ik bedoel, Koen is mijn partner in crime, zeg ik dan. Maar we maken lawaai en we zorgen dat het in ieder geval onder de aandacht komt. En ik mocht vandaag het weer benoemen bij de koplopers. Het is een project van Toerisme Alliantie Friesland. Nou, en daar, als mensen het één keer maar weten, weet je, dan als je niks doet, dan gebeurt er nooit wat. Dus we gaan met kleine stapjes vooruit. En we proberen met name de politiek te overtuigen van het belang van de broedplaats. Ja. Nou, ik ben benieuwd hoe concreet het is. Ja, Koen, ik begrijp dat jullie nu jullie oog hebben laten vallen op het terrein van Brada. Ik heb iets gehoord over allemaal containers neerzetten en gewoon beginnen. Brada is natuurlijk een braakliggend terrein waar voorheen de slagerij stond. Klopt dat?
Ja, nou, dat is wel natuurlijk een wezenlijke optie. Kijk, als je kijkt naar het terrein, dan, het staat natuurlijk niet allemaal leeg. En op een heleboel gebieden staan gewoon gebouwen bijvoorbeeld, waarvan we bijvoorbeeld niet weten van wie het is of wat dan ook, of waar het waarschijnlijk niet mag. Dus ja, ik heb zoiets van, goh, weet je, we gaan gewoon beginnen. Ik denk dat Boukje het heel erg goed aan die kant bij de politiek. En ik denk dat wij met de stadsoase bijvoorbeeld daar een stel containers desnoods maar neergooien. Maar we gaan daar natuurlijk wel gewoon op een gegeven moment daar iets ondernemen. Ja. En misschien dan maar op de manier dat we zijn begonnen en dat mensen er dan iets van gaan vinden. Ja, het gaat ook over het gebied aan de westelijke invalweg van Leeuwarden. Zo wordt dat genoemd. Die panden zijn grotendeels van de familie Boomsma, de vorige eigenaar van het hotel Post Plaza. Dus dan weten we in ieder geval waar jullie moeten zijn. Dat is dan weer voor jullie nieuws. We gaan over naar hier een paar mooie foto's. Abel de Grefte zit daarnaast. Ook even applaus. Hoi, hoi, hoi. Mag galmpje? Nee, hij speelt in een band in Leeuwarden. Tenminste, als ze wat langer bezig zijn of iets oudere leden hebben ze allemaal galm. De bekende Leeuwarden galm. Maar Abel de Grefte, jij zit hier niet alleen omdat je muzikant bent. Je hebt deze foto's voor ons gemaakt. Jij huist op dit moment in Salenschaaf. Yes. En bent bezig met een plan voor Salenschaaf. Wat voor soort plan? Yes. Wat voor soort plan? Nou, ik ben in opdracht van Vrienden van Schaaf. Dat is eigenlijk de stichting die ook... Eigenlijk zou ik wel durven zeggen, heeft voorkomen dat het, of eigenlijk heeft geholpen dat het nu nog steeds bestaat. Ben ik aan het kijken hoe we dat nou gaan invullen in de toekomst. Want we weten ook dat hoe het nu is, dat het eigenlijk niet duurzaam genoeg is ingericht om tot in het einde van de tijden te blijven bestaan. Het bestaat al meer dan 200 jaar, dus het verdient het misschien ook wel nog wat langer te blijven bestaan. Daarnaast wil ik even het punt maken dat ondanks dat los van dat ik dat plan schrijf, dat we ook vooral dingen aan het doen zijn meteen. Dat ben ik ook met Koen eens. Een stukje van jouw presentatie, geloof ik, wil ik ook aan iedereen meegeven. Kom gewoon en ga dingen doen, los van de plannen. Maar wat gebeurt er bijvoorbeeld al bij jullie? Wij zitten nu met verschillende muzikanten en producers en filmmakers en een vereniging van dichters. Zitten we in de studio's die zich in Schaaf huizen. De oude Telesound Studios? Ja, de oude Telesound Studios van Frans van den Borg. Er zullen ook wel wat mensen zijn die dat nog kennen, denk ik. Verder is er in het pand, zijn we nu bezig met de invulling van bijvoorbeeld de horeca, het beheer, ook het stukje groen wat buiten het pand zich bevindt. Hele belangrijke ding is hoe zorgen dat we ons tot de buurt verhouden. Het staat midden in een woonwijk, dus we zijn ook aan het kijken hoe we daar eigenlijk goede en innovatieve oplossingen voor vinden. Maar nogmaals, door te doen. En dan ondertussen schrijven we het in een plan, maar we willen gewoon beginnen. Anders dan krijg je misschien een situatie dat je de gemeente aankijkt van... willen jullie ons alsjeblieft helpen, terwijl je beter kan zeggen, denk ik, kijk, we zijn dit aan het doen, hou ons alsjeblieft niet tegen. Okay. Zo. Dankjewel voor deze introductie. Dan zijn we ook even met de camera op pad geweest. Onder andere bij deze leuke meneer. Staat het geluid van de laptop wel aan? Ja, dat staat aan. Op de laptop alleen. Dan gaan we even terug, want het zou zonde zijn als we hier niet alles van meekrijgen. Misschien is het kabeltje of je stopt de stekker erin. Ja. Kijk eens aan. Nou, we gaan het nog een keer proberen. Applaus voor Ruben! Ruben heeft nog geen verkering, maar alle applicaties, liefdesbrieven zijn welkom. We gaan kijken, we waren even op pad naar de Cornelis Trooststraat. Week gaat de werk van mij naar Amsterdam daar. Ik ben bezig met Mexico. En ik ga in november naar Hongkong daar. Als dit er net weer, dan zie ik wel wat oorschoon. Maar ik heb wel een protte hoorn om deze plak. Ja. Voor mijn ontwikkeling weet het hartstikke goed. Ik weet net wat ik, als ik begin, weet ik net hoe het eindigt. En dat vind ik zo mooi. Elke keer weer, als ik bezig ben en ik ben klaar, dan ga ik weer een cadeautje van mezelf maken. In het begin verdien ik een stuk. Dus door had een plak nodig, was ik eerst ontwikkelen. Dat is echt wat dus zo belangrijk is. Hè, dat er een plak is voor meisjes zoals u. Ik bedoel, wij schreeuwen toch geschiedenis. Ik wil wereldberoemd worden en ik wil letterlijk in de museums terechtkomen. Ik wil op de eeuwige leven houden als kunstenaar. Ik wil in de geschiedenisboeken de Friese kunst aan Bonnie Dijkstra. Hier zit Henny.
Ja, joh. Dit is het trots en eigenlijk dankzij Henny en Konuiten hebben wij deze broedplak kunnen behoren. Ja. Dus we binnen Henny dankbaar ervoor. Nou ja, tuut. Ja, Bonnie, hartstikke leuk. Doos Zeist, ja, in het begin heb ik geen stuver, dus is er zo'n plak neder van Meezingsa us. Had dit plak op Cornelis Stroostraat nou net Westwiek, wie is er dan voortgang uit Lauwert? Nou, ja, weet je, ik doe het even Nederlands, want als ik Fries moet doen, dat hebben jullie gehoord. Ging Het best gaat goed. me redelijk af, maar Klonk ik best moet goed, wel Bonnie heel erg Dijkstra. concentreren. Nou, weet je, kijk, het is gewoon heel erg belangrijk voor beginnende kunstenaars en jonge mensen om een broedplaats te hebben, om zichzelf te kunnen ontwikkelen. In het begin, wat ik al zei, weet je, daar heb je gewoon niet veel geld. Je verdient eigenlijk niks. Weet je bent een beetje aan het schilderen en iedereen vindt het leuk, maar niemand die wat van je koopt. Dus dan heb je gewoon niet zoveel geld om jezelf te kunnen ontwikkelen. Dus het is heel erg belangrijk dat er broedplaatsen zijn. Weet je, we hebben gewoon heel veel talent hier in Friesland. En ja, weet je, wil jij wat bereiken in de kunstwereld, moet je helaas hier wel vandaan. Weet je kunt gewoon hier jezelf niet voldoende ontwikkelen. Weet je krijgt niet genoeg steun. Van alle kanten word je eigenlijk best wel tegengewerkt. Ja, dat merken wij nu ook in de Stroostraat. Dus ja. Daar gaan we het zo nog even verder over hebben. Het is wel zo, er is wel net door de gemeente €1,5 miljoen in de Cornelis Stroostraat gestoken. Maar dat gaat eigenlijk allemaal op aan het gebouw. Hè? Verwarming, deuren die dicht weer kunnen en zo. En iets minder tocht, begreep ik. Ja, het is dus zo, we krijgen dus, hoe zou ik dat zeggen? We krijgen eigenlijk helemaal niks. Ze investeren €1,5 miljoen, maar dan willen ze terug hebben van ons. Dus is 22 jaar achterstallig onderhoud. En er komt een huurverhoging aan. En er komt een gigantische huurverhoging aan. En dat is gewoon vreselijk. Dat doet iedereen de strop om. De huur gaat naar €90 de vierkante meter. En dat houdt voor mij in dat ik €1.200 moet betalen voor mijn atelier. En hoeveel was dat voorheen? 350. Dat scheelt nogal. Via Carex. Via Carex. En dat is natuurlijk, iedereen is ervan bewust. En ik ben ook Carex heel erg dankbaar in de gemeente. Dat ik die periode heb gekregen. En, maar als het zo blijft, ga je weg. Nou ja, weet je, kijk, ik heb nu nog geen keus. Wat ik net zeg, ik ben bezig met Mexico. Ik ben bezig met Hongkong. Ik heb nu gewoon geen tijd om weer een ander atelier te gaan zoeken. Dus ook ik moet eerst wel betalen. Ja. En dan ben ik gezegend dat ik, goed verkoop. Ja. Ik bedoel, ik doe het goed. Maar ik ben er heel erg van bewust dat er heel veel kunstenaars het niet kunnen. En nu zie je al dat de helft van de kunstenaars vertrekken uit de broedplaats. Dus ja, wanneer noem je het dan een broedplaats? Ja. En hoe komt het dat wij nu moeten opdraaien voor 22 jaar achterstallig onderhoud? Dus met andere woorden, alle jonge mensen die hier zitten kunnen het vergeten. Weet je, Koen, die ik gewoon met hele mooie nobele ideeën hebben. Maar ik denk bij mezelf, waarvoor kom je niet bij ons? Ja. We hebben een plein, daar kun je van alles organiseren. Gaan we het zo over hebben. Ja, komt zo terug ook. Want we gaan nog even naar de volgende gast. Zijn we ook geweest te filmen. Ook eens even fijn om wel eens even buiten Leeuwarden te zijn. Ook heel goed voor de Leeuwarden culturele scene. Om eens buiten Leeuwarden te zijn. Hier zijn we in het iedereen herkent het gelijk, dit is Dokkum. Ja. Hier zijn Esther de Jong, Daan van Beijden en Eske van der Werken aan het repeteren. En pas op. Hier ziet het er nog een beetje als zooi uit, maar zo gaat eigenlijk de studio eruit zien als die klaar is, die zo hiernaast zit. Het is echt een verzameling aan heel veel apparatuur, gear, mixers. Toen ik jong was, woonde ik in Harlingen. Daar hadden we op dat moment ook geen plek. We zijn om ons heen gaan vragen. Toen was er een baas van mijn broer, die had een ruimte. Daar mochten wij wel repeteren. Daar repeteerden op dat moment ook heel veel andere bands. En daardoor konden wij beter worden. En is er een scene ontstaan. Eigenlijk zo werkt dat. En dat is wat hier ook gebeurt. En hier repeteren al bands jarenlang. Die al een scene hebben ontwikkeld. De Homesick, Yuko en nog veel meer bands. Dus ik denk wel dat je ziet gewoon mensen groeien. En dat ze een plek krijgen waar ze zichzelf kunnen ontwikkelen. Dat is ook een plek waar jongeren samenkomen met elkaar aan het brainstormen zijn, ideeën uitwisselen en gewoon creatief kunnen zijn. En dat kan ook een school zijn, hè? Ik bedoel, maar dit is naast school, dus dat is zeker wel interessant.
Patrick Schaafstal, hoe heet het? Music Lab heet het bij jullie, geloof ik, hè? Dit is Stichting Calamiteit. Music Lab is een heel ander project geweest. Dus oké. nee, Stichting dat heeft er helemaal niks Calamiteit. mee te maken. Het is zeg maar een soort anti-kraak / kraakpand van ook de oudere kunstenaar van de werkfamilie. Ja, Ramon van der Werken heeft inderdaad sinds 1981 hebben ze al Stichting Calamiteit. Ja. En uiteindelijk hebben ze dit pand gekocht. Dus zij zijn eigenaar van het pand. En ze wonen er ook. Ze huren een gedeelte van het pand. Ja, Dus als ik jouw Facebook zie, dan lijkt je wel iemand uit Help Mijn Man is Klusser. Klopt. Daar hebben we ook over nagedacht om Ramon daar op te geven. En dat hij dan... weet je wel, Maar jij eigenlijk maakt deze hele plek met je eigen handen. Klopt, wij doen... Ja, letterlijk. Ja. Buiten, zeg maar, want jullie doen dus heel erg veel en praten er wat minder over. Dat is soms ook wel eens wat anders. Hoe doen jullie dat? Hebben jullie steun van de gemeente? Zijn jullie gewoon heel zuinig? Hoe werkt dat bij jullie? Ja, dat is een goede vraag. Toen ik daar kwam, toen zag ik dus al bands daar al jarenlang repeteren. Maar in de winter ook gewoon ijskoud, omdat er geen verwarming was. Nou ja, dat zag ik. Ik was in Leeuwarden al heel lang op zoek naar een plek. Kon het niet vinden. Echt niet. Een studio onder andere. Ik had de spullen, maar niet de plek. En toen zag ik deze plek. Toen dacht ik, oké, als we dit nou gaan verbeteren, 1 en 1 is 2. Maar er moet er wel isolatie komen. Er moet cv komen. Dus daar zijn we gewoon mee begonnen. En Ramon die zag het ook wel zitten om te investeren. Maar hij is met ook van alles en nog wat bezig. Dus we hebben gewoon mensen bij elkaar verzameld. We zijn het gewoon gaan doen. En natuurlijk kom je dan wel tegen dat het wat langer duurt dan je wilt. En dan kom je dus tegen dat misschien geld het kan versnellen. En toen ben ik omheen gaan kijken. Zijn er ook plekken waar we eventueel nog een subsidie vandaan kunnen halen. Om een kleine bijdrage te leveren. Nou, ja, maar jullie zijn eigenlijk zelf begonnen, zijn gaan doen. Ja. En het heeft wat opgeleverd. Want de Homesick toert natuurlijk helemaal internationaal. Die zien we hier bijna nooit meer. Maar ze oefenen daar nog wel. Niet altijd, maar ik weet dat Erik bijvoorbeeld daar wel nog heel vaak drumt. Ja. En als het zo uitkomt dat ze toevallig allemaal in Dokkum zijn, dan zitten ze daar ook. Maar je zag net Esther de Jong, Wietse is vaak geweest. Zo zijn er verschillende bands die daar zitten. En omdat we nu in een overgangsfase zitten, is het wat lastig. Maar ook gisteren... Er zullen meer mensen het gevraagd hebben, maar wanneer is het nieuws klaar? Want je bent al 3 jaar, zie ik jou timmeren. Ja, klopt. Ja, het is verschrikkelijk. Nee, de planning is wel dat het dit jaar in december in ieder geval helemaal rond is. We zijn nu een heel eind. Ja, goed gedaan, echt, met eigen handen. Ja, daarnaast, u had misschien een aankondiging zien. Er zou een raadslid zijn van het CDA, maar die heeft afgezegd. Dus die wilde niet komen. Maar we hebben een ander raadslid van de Partij van de Arbeid, Mirka Antolovic, zover gekregen om wel te komen. Even applaus. Ja, maar Mirka... Ik durf wel. Ja, jij durft wel. Maar we moeten toch even beginnen met het nieuws. Wat vanavond net voor onze uitzending naar buiten kwam. Ja, Huddemaatregelen noodzakelijk. Gemeente Lauwert met 10 miljoen bezuinigen. Er is een brief uit van BMW. Er moet 10 miljoen bezuinigd worden. Dit is de kop. Daaronder staat waar wordt in eerste instantie op bezuinigd. Dat zijn evenementen, het aanleggen van nieuwe bomen en sportvelden worden weggehaald. Dus kunst, sport en natuur zijn het eerste waarop geknipt wordt. De Partij van de Arbeid zit in het college, dus jullie wisten al dat dit kwam. Dat heeft jullie wethouder vast ook met jullie overlegd. Waarom gaan jullie bijvoorbeeld snijden in cultuur? Want bezuinigen op evenementen, zoals in het voorstel staat, dan zal het over culturele evenementen gaan. Leg eens uit. Ja, dat is keuzes maken en kijken waar het pijn doet. Nou zijn evenementen natuurlijk, vanavond kan ik niet zeggen dat doet het minste pijn. Maar als je geen eten hebt of je hebt een evenement... Nou ja, je moet keuzes maken. De gemeente heeft heel veel taken naar zich gekregen vanuit het Rijk. En ik weet dat we vanuit de gemeente kunnen we niet blijven huilen daarom. Want wij hebben die taken eenmaal. Maar je moet keuzes maken en die durven te maken. En als het gaat om zorg van de kwetsbaren of bomen of wat hebben we nog meer, sportvelden. En het zegt niet dat we daar niet in investeren of geld in stoppen. Alleen is het iets minder dan dat we hadden willen doen. Ja, maar dat betekent dus eigenlijk dat we kunnen concluderen dat de culturele hoofdstad is nog niet eens een volledig jaar voorbij. En er wordt op evenementen, cultuur, sport en openbaar, groen, wat van de Meeskip is, bezuinigd. Ja. Goed. Nou ja, blijkbaar is het dus niet anders. Ik ben benieuwd of er ook nog mensen tegenover in actie komen. Goed, even nog reactie op, want jullie hebben, toen ik zei, de gemeente heeft €1,5 miljoen gestoken in de broedplaats van de Cornelis Troost, waar Bonnie ook zit. Maar zijn huur gaat met €800 omhoog. Was dat het originele plan? Had je gedacht dat dat zou gebeuren? Nou,
mensen die gevolgd hebben ook gezien dat wij daar heel erg tegen hebben geappelleerd. Dat dit geen broedplaats meer is, waar jong talent zich dan ontwikkelt. Werd ons verzekerd, er is wel plek voor beginners. Hè. Daar is een ander tarief voor. En voor gevorderden, zoals mijn buurman, ja, daar geldt wel, dat is geen anti-kraak meer. Hè. Als je daar in dat pand gaat investeren, is het geen anti-kraak. Dus kost het meer. Als je gaat investeren, dan zal dat toch ergens zich terug moeten verdienen. En nou ja, ik had graag een andere verdeelsleutel willen zien. Daar heb ik ook voor gepleit namens de Partij van de Arbeid. Alleen is dat door de vereniging, dus door de mensen zelf in de Cornelis Stroostraat, is dat er niet van gekomen. Want als je ergens anders, als je daar geld weghaalt, moet het ergens anders wel weer binnenkomen. Dus ja, dan zou meneer Bonny nog meer moeten bijdragen. Okay, dus weet je, als ik het goed begrijp, was jullie idee, die 1,5 miljoen moeten ze sowieso zelf gaan terugbetalen door huurverhoging. Het enige wat wij nog bedacht hadden was beginners dan nog weer iets minder betalen en mensen die al verder zijn nog weer meer. Of een ander verdeelsleutel dat je dan bekijkt van, nou ja, moet je dat doen? Of het liefst hadden wij gezien dat het terug naar de tekentafel ging en ga dan nog kijken, wat kan er anders? Kijk, dat was wel één plan. Dat was niet... Als je nu hoort wat Bonnie zegt, er gaan heel veel mensen weg. Ja. Anne Rens, dus iemand wil trouwens reageren. Ja, achter je. Wacht even, we gaan eerst even naar die meneer. Als je dan hoort wat Bonnie zegt, dat een heleboel mensen vertrekken, dan is het dus toch, heeft deze reddingsactie niet zoveel opgeleverd. Nee, helaas niet. Daar zijn we ook mee in gesprek. Mijn collega is daar ook geweest bij die verenigingsbijeenkomsten. Alleen, het is of het pand dicht of dit. Dus het was kiezen tussen twee kwaden in die zin. Ja, maar nu staat straks het voor de helft leeg, omdat mensen weggaan. Mm-hmm. Dus wat dan? Wat gaan jullie dan doen? Nou, dat was ook onze vraag aan het college. Wat dan? Ja. Maar er werd ons verzekerd, er zijn intentieverklaringen getekend en mensen gaan niet weg. Nou ja. Meestal wil je graag... daar wil graag gereageerd worden. Er waren allemaal vingers omhoog, maar aan mens. Even die namen en die mening. Mijn naam is Vincent Schiphorst. Ik zit sinds een paar maanden in de DOA's. En ik heb toen uw gesprekje ook gevolgd. Ik was er toen in de zaal. U was de enige die zei van, kan een kunstenaar €75 ex-BTW wel betalen? Nou, geen hond bij ons. Dus het loopt het nu met masters loopt het leeg. Ik heb ook zo'n intentieverklaring getekend. Maar er staat niet in dat ik het... je moet het een jaar huren, dat stond erin. Maar we hebben een opzegtermijn van 6 maanden. En wij moeten de naheffingen van de energie ook gaan ophoesten. Hoe? De pand is zo lekker... Idioterij? Waar zei dat? Ja, ik vind het gewoon idioterij. Ik zit ook op een vrijplaats of weet ik veel wat. Buiten Leeuwarden, in Rinsemersiel. Dat is gewoon gekocht door iemand die had genoeg geld om dat pand te kopen. Het was een slecht pand. Het is nog steeds een slecht pand. Ik verdien daar mijn geld. Ik betaal geen huur. Nee, ik knap gewoon het pand op. En ik vind eigenlijk ook dat, zoals bijvoorbeeld Cornelis Stroostraat, wat ik nou hoor, van de huren gaan omhoog en je moet meer betalen. Je kan ook gewoon zeggen van, weet je, we pikken het niet. We stoppen gewoon met huur betalen. We stoppen gewoon helemaal met de hele discussie. We kraken het, zoals het vroeger ook gekraakt werd. Dan heb je ook een soort samenwerking. Hè, Maar dan steekt de gemeente die oorlog miljoen er net in vanzelfs. Dan was het hetzelfde aan. Dan was het hetzelfde aan. Ja, dan moet je het zelf doen. Maar dan kun je wel zeggen gewoon van dit is ons pand en niemand komt eraan. En die €350 of die 400 wat je kan missen, dat gooien we allemaal bij elkaar. En daarvan gaan we dingen verbouwen. Wie dat ook een optie meer om te zeggen van wij doen er als gemeente geen geld bij, red je hem er zelf aan mij? Is die optie bepraat? Nou, er is dus een vereniging dat alle opties heeft bekeken. En hier is een keuze gevallen. En nou ja, mijn betoog was ook, kom met verschillende opties. Maar dit was de meest haalbare plan, werd ons verzekerd. Graag genoeg mensen die huren. Mijn naam is José Frakking en ik wil dan toch nog even genoemd hebben dat er genoeg mensen waren in het gebouw van de Cornelis Stroost die hebben aangegeven van laat ons zelf de boel opknappen. En dan mocht dat niet, want de gemeente was dan verantwoordelijk, want die moest dan een aanbesteding doen officieel.
En dan kunnen de mensen die in de Cornelis-Stroosstraat zitten, en genoeg handige jongens, die konden het dan niet doen officieel, want dat was hun vak niet. Ja, dan kom ik toch weer bij jou om. Sorry, kun je hier antwoord op ja? Nou ja, dat zijn de aanbestedingsregels en daar zitten wij aan gebonden. Ja, dat is, Nog één reactie over de Cornelis-Troost en dan wil ik graag naar de eerste stelling. Je weer nog een meneer met een vinger. Jouw naam maar graag en jouw meer. Mijn naam is Johan Visser. Ik was een van de eersten die in deze broedplaats terechtkwam. Nou even een grapje over die intentieverklaringen. Dat bericht hebben wij gekregen. Daar stond achter, onder dwang. Als je het niet doet, dan lig je er binnen 4 weken uit. Dat stond erin, letterlijk. Verder, die intentieverklaring, die werd door de gemeente gezien als wij blijven zitten. Dus je moet een huurovereenkomst tekenen. Dat doen wij dus niet. Maar je bent natuurlijk vrij om te gaan wanneer je wil. Ik moet er dus uit. Want het wordt mij veel te duur. En met mij 12 anderen. Maar er is een vereniging, begreep ik, van de Rietslid. Kon die net wat van je doen? Die vereniging, nou ja, daar wil ik niks over zeggen, eigenlijk. Goed, dan gaan we nu verder, want anders gaat het de hele avond over Cornelis-Troost. Dat is ook interessant, maar we komen nu op deze stelling. Hoe meer mensen een eigen broedplaats willen, hoe minder er komen. Gaan we eerst naar Boukje. Boukje. Ja, pak de microfoon er even bij. Dan kunnen we... Oh nee, je hebt de microfoon. Ja, is ook zo. Ja. Boukje, deze stelling, reageer daar eens op. Oh jeetje, ik wist niet dat ik moest reageren op de stellingen. Nou, nee, ik ben het er eigenlijk niet mee eens. Ik weet dat ik bij jullie aan tafel zat toen ik hem mee bedacht, maar... Maar vertel, waarom ben je het er niet mee eens? Nou, ik denk, als ik dit zo hoor, denk ik, ja, inderdaad, doe het zelf. En waarom zouden er dan minder komen? Maar dat is even heel utopisch gedacht. Ik snap dat er allerlei regels zijn, maar, en ook dat de weg daar naartoe lang is, met heel veel verbouwingen en weinig geld. Nou, we gaan even voor de situatie in Leeuwarden gaan we even optellen. In Schaaf wil men graag doorgaan. Koen hier zegt, ik wil graag samen met dat LOF dat anarchistische park wil ik doen. We hebben de Cornelis-Stroosstraat. Hier in Leeuwarden, het oude theater Romein, zitten ook nog mensen die noemen dat ook nog een broedplaats. Er zijn mensen die zijn begonnen aan de Voorstreek in Leeuwarden, het oude pand van Bever. Die noemen het ook een broedplaats. Ja, we hebben net gezien, de gemeente heeft geen geld meer. De vorige exercitie met de gemeente met de Cornelis-Stroosstraat heeft als gevolg gehad dat ateliers weglopen. Dus er is geen publiek geld meer om het te doen, want er wordt bezuinigd. Een heleboel mensen willen in een heleboel oude gebouwen blijven die een heleboel onderhoud nodig zijn. Dus ja, niemand krijgt straks zijn geld. Maar waarom zou je dat... Maar sorry nog, om te verduidelijken. Het kan dus ook zonder publiek geld, hè? Dat is wat ik bedoel te zeggen. Patrick, dan wil je wat ik niet helemaal begrijp inderdaad. Al die partijen in Leeuwarden, waarom werken jullie niet samen? Ik heb ook nog rondgelopen met de gemeente op een vuurwerkterrein, waar we dan ook zogenaamd een broedplek zouden bouwen. Ja, daar komt dan weer helemaal niks van terecht. Met Adriaan Grof en werkt het allemaal niet. Op een gegeven moment werd het gewoon zat. Maar jullie willen allemaal hetzelfde. En jullie gaan allemaal op andere plekken zitten. En waarom werken jullie niet samen? Ik snap het niet. Ja, leg eens uit, Abel of Koen. Nou, Koen en ik werken wel samen af en toe. Tenminste, Schaaf programmeert af en toe ook via Asterix. En daar werkt Koen voor. Dus het is niet zo dat er niet samengewerkt wordt. Ja, maar laat dat stadspark zitten. Ga in Schaaf. Er is ruimte zat. Wellicht. Koen, wat is er niet goed aan Schaaf? Waarom moet er wat anders? Wat is er niet goed? Nee, dat is een beetje een rare vraag. Volgens mij eerst de stelling. Ik denk niet dat het klopt. Hoe meer mensen een eigen broedplaats willen, hoe minder er komen. Ik denk het tegenovergestelde. Ik denk hoe meer mensen een broedplaats willen, hoe meer er komen. Met name inderdaad omdat, een stadsoase kun je als voorbeeld nemen wat een pop-up broedplaats is. Wat nu 2 keer is geweest. Dus in feite hebben 2 broedplaatsen georganiseerd. In die zin. De Blokhuispoort was een broedplaats, denk ik, vooral in het begin onder Carex, min of meer per ongeluk misschien wel, maar toch wel heel erg succesvol. Omdat we kunnen zeggen dat 2018 en dergelijke uit is gekomen. Dus je hebt niet per se... dat is de stelling. Nu even naar Patrick's vraag. Waarom werk je niet samen? Waarom moet je allebei een aparte broedplaats? Nou, kijk, weet je hebt natuurlijk verschillende soorten broedplaatsen. En als we bijvoorbeeld kijken naar de kanselarij, dan is dat eentje dat zou je een financiële broedplaats kunnen noemen. Wat bijvoorbeeld geen presentatiefunctie heeft of een makersfunctie heeft voor beeldend kunstenaars.
de Cornelis Troost is natuurlijk, heeft in die zin ook minder presentatiefuncties, omdat het midden in een woonwijk ligt. Nou, Schaaf daarentegen heeft natuurlijk weer in die zin weer een andere functie, omdat er 2 podia in zitten waar je bijvoorbeeld veel beter een muzikale of een popculturele broedplaats zou kunnen gaan inrichten. Ben je het daarmee eens, Bonnie? Want dat het niet geschikt... Want jij zegt, kom bij ons, we hebben een plein, we hebben alles. Maar Koen zegt, ja, het is toch niet helemaal geschikt voor ons. Nou, weet ik niet. Ik denk dat het wel geschikt zou zijn. Kijk, Schaaf is ook top natuurlijk, weet je. En Schaaf moet ook blijven, vind ik. Weet je, daar ben ik echt voorstander van. Alleen, ik denk toch, bijvoorbeeld wat Koen wil. Ik denk dat Koen beter bij ons kan komen. Weet je, we hebben een gigantisch plein. We hebben laatst ook een festival bij ons gehad. We hebben heel veel grote ruimtes vrij. Wel heel hoge huur. Alleen, dat zou ik zeggen, het wordt dus de mensen onmogelijk gemaakt. Ja. Weet je, ik bedoel, ook ik ga niet 1200 betalen straks. Dus op het moment als China wel aanpakt, daar ga ik voor, dan ga ik ook weg. Want voor €1200 in de maand koop ik een groot huis in Zuiderburen. Ja, helemaal met de huidige rente. Ja. In de zaal, ik zie je vinger omhoog gaan. Ja. Ik zeg de vinger net. Ja. Rink. Hoi, ik eventjes op deze vraag van wat is dan precies samenwerking? Want in het praatje vooraf werd ook gezegd dat de broedplaats is eigenlijk de stad ook. Dus er wordt op deze manier ook samengewerkt. Dat betekent niet dat je dan op dezelfde plek moet zitten met z'n allen. Nee, maar dat het gaat om... de vraag is inderdaad, hoe meer mensen een eigen broedplaats willen, hoe minder er komen. Dus het yield van de gemeente kan maar 1 keer uitjoen worden. No. Dus maar kunnen we dan net beter op 1 plek zitten, die mij snel om? Nee. Even heel kort. En nog even daarop ingaand. Het geld van de gemeente. Zo klinkt het voor Cornelis Troost heel erg alsof er met 1 hand wordt gegeven, met de andere wordt teruggenomen. Er wordt geïnvesteerd. Tuurlijk moet het dan ook weer in waarde weer terugkomen, maar waarde hoeft niet per se financieel gedefinieerd te worden. Ik heb geloof ik een jaar geleden hier ook, toen was het bij de Brownies en Downies een bijeenkomst waarbij er een man helemaal uit Breda kwam zetten om ons te vertellen welke 5 niveaus van waarde er zijn. Dus sociale waarden, culturele waarden, waarden die niet financieel uit te drukken zijn, maar wel heel belangrijk. Dus daar kun je ook zeg maar op terugwinnen. Ja, dus dat de gemeente net zucht naar het yield wat we omkomen mat, maar naar de meerwaarde van het plak zelfs. Precies. Oh Jo, vind je dat ik? Ja, ik vind het inderdaad... Er is 1 groot probleem met de Cornelis Troost. Het is gewoon te groot. Maar dan zou er juist ruimte wezen van meer initiatieven op hetzelfde plak. Maar dan moeten wij meer gewaardeerd worden. En gerespecteerd worden. En dat worden we op dit moment niet. Ik ga er ook uit. Ik moet eruit. En vandaag zijn er 3 mensen die hebben besloten er ook uit te gaan. Ja. Genoteerd. Wat zou jij mensen hier in Leeuwarden aanraden? Jij bent nu een Dokkum zelf van het bouwen en aan de slag te gaan. Wat zou je de plannen maken, zoals hier 2 zitten en vast nog wel meer in de zaal zijn. Wat zou je die aanraden om te doen in deze situatie waarbij het duidelijk is dat de gemeente miljoenen moet bezuinigen? Dus iedereen een eigen broedplaats, overal maar kunnen beginnen. Ze gaat er gewoon niet in zitten. Wat zou jij hun aanraden? Nou ja, nogmaals, ik zou samen gaan zitten, kijken wat voor mij hebben ze gezamenlijk allemaal bijna dezelfde wens. En kijken hoe ze financieel elkaar kunnen ondersteunen. En kijken waar dat dan zou kunnen. Zo heb ik dat in Dokkum hetzelfde gedaan uiteindelijk. Trouwens, je hebt net een video gezien, maar jullie hebben wij een heel kleine ruimte gezien. We hebben nog een houtbewerkingsplaats, we hebben nog een schilderatelier en nog een fotostudio. Dat hebben jullie allemaal niet gezien. Dus hebben jullie ook plek voor vluchtelingen uit de Cornelis Trooststraat nog? Prima, ook. Nou, kijk, mensen die geïnteresseerd zijn, Dokkum is vlakbij een hartstikke mooie plek. We gaan weer even naar andere Dokkumers van gisteren. Zo net viel me op, dat valt dus wel vaker op. Als we een culturele avond hebben, waar veel mensen in de cultuursector zijn, geen publiek praat zo hard door de band heen. Vond ik opvallend. Dus uw aandacht voor gisteren. Shadows get in. Every corner is a fight, and every time we sin, every time we stick around in this gloomy, gloomy house. No fight is good and none is right. Oh God, just let me out.
his veins don't come out. No. Applaus. Gisteren. En straks als het afgelopen is, spelen ze ook nog weer even door. Amarens, naast waar stiersto? Ja, ik sta naast Wiebe. Nee, Wietse. Sorry, Wietse. Goeie. Sorry, hoi. Dan was het in een column schreeuwen. Had ik wel goed onthouden hoe dat het noodzakelijk is voor jonge mensen dat er een plak komt. Vertel eens, waarom? Nou ja, volgens mij gaat het de hele titel, al het belang van een broedplak. Ja, wat ik dan toevoegen ken is dat volgens mij de kern luidt bij de romte, wat ik al heel mooi in het intro naar voren kwam, en minder om yield in die zin. Financiële romte spelen daar natuurlijk ook een rol bij. Ja, volgens mij is het belangrijk en inspirerend voor een stad om romte te gaan, om bewegingen, om de ranties op te zieken. Om letterlijk de ranties op te zieken van de stad, boeten de stad. Wat voor bewegingen bedoelst? Bewegingen die net in de gevestigde orde zitten. Dus bewegingen als chimbewegingen, die skoppen kennen, die de boel scherp houden kennen, die daarmee de stad en de cultuur scherp houden kennen, die vernijing brengen kennen. Dus Maar deze man, Patrick Udokkum, die zei het gewoon dwaan. Ook is toch skoppen was het worst. Wij houden daar net in. nee, maar dat doe ik wel, hè? Nee, maar waarom moet er dan toch een verzending voorkomen? Nou, als je... het belangrijkste is wat Abel heel mooi zijn had. Het moet net zin houden worden. Zodra er een beleid komt van de gemeente waarin effectief rond de jong wordt, dan kan er ook een beweging ontstaan. Ik vind een heel mooi voorbeeld het suikerineterrein in Grains, dat de gemeente van 10 jaar lang vrijstelt voor culturele bewegingen. Van, joh, 10 jaar lang is dit het gebied van Jim. Gim maar aan de slag. Ja, en het is Dus nou gewoon een suikerinitiatief het nou hun meeste yield, maar commerciële verhuur en personeelsfeesten. En daar rennen de makers echt fort op dit moment. Ja, maar wat we ook al shown in de intro, dat zulke bewegingen per definitie tijdelijk binnen. Dus volgens mij is dat helemaal net slim. Want dan komt er wel weer een nieuw gebied. En dat is juist in Grace ontstaan. Dan komen weer nieuwe gebieden waar meer rond is voor experiment. Ja. Maar dan zou het ook net slim wezen dat... Dat was toch de Blokhuisport? Ik bedoel, in principe is dat een goed voorbeeld van. Maar wat is dan het probleem van... Waar ben je nou exact naar op zoek dan? Want die ruimtes zijn er volgens mij toch allemaal gewoon. Ja, maar je hoort mij toch ook niet klagen? Nee, maar hij is columns van ik wil een plak Je hebben. zegt dat je plek wil. Nee, ik geef het belang van plekken aan. Maar dat is volgens mij... Ja, dat ik probeer niet een... Ja, nee, oké. Ik wil nog wel iets zeggen over... jij vraagt waarom we niet met z'n allen bij elkaar komen. Wat volgens mij ook heel mooi in het intro naar voren kwam... was de ambitie van makers en kunstenaars... dat ze hun eigen persoonlijke boodschap hebben... als kunstenaars zijnde, als collectief zijnde. Volgens mij ligt daar ook de kern dat het meerdere broedplekken zijn... omdat verschillende groepen verschillende verhalen hebben. En volgens mij is dat een verrijking van de stad. Dat je dus ook verschillende processen hebt en dus verschillende bewegingen. Dat betekent niet dat je 2 kilometer er vandaan moet zitten. Je kan toch ook gewoon 10 meter ernaast zitten. Heb je toch alsnog je eigen plek? Ja, die dingen dus gebeuren ook. Nee, waarom kan het niet in hetzelfde pand dan? Je ziet toch ook dat Asterix en Schaaf samenwerken. Dus zeg maar, die dingen die gebeuren wel. Dus die discussie is een beetje loos volgens mij. Hoezo? Nou, wat ik net zei. Nou, wij krijgen een berichtje zet, hè. Koen is bezig, Schaaf, het oude Romein, Neus van het ooit Brietplak hieten, het zo bij de Blokhuispoort Ekmatten. Dus ik denk wat Patrick bedoelt, ja, als het zo verdeeld is en mensen willen dan toch nog weer wat oors, omdat het beter uitkomt, waarom net gebroekmeidje van wat er al is? Ja, goed, volgens mij gebeurt er op dit moment heel veel. Er gebeuren nu ook allemaal dingen in een Westerkerk. En de dingen die daar kunnen gebeuren, die zijn heel anders dan de dingen die in Schaaf gebeuren. Dus volgens mij is dat op dit moment gewoon een verrijking. Koen. Ja, nou ja, goed. Als je iedere keer de broedplaats aanvliegt vanuit hetzelfde perspectief, in dit geval bijvoorbeeld vanuit een maker, ja, dan krijg je een eentonig gesprek natuurlijk, waar je misschien uiteindelijk wel zegt van ja, goed, dan gaan we samenwerken. Nog meer dan dat we al doen, voor duidelijkheid, dan doen we al veel. Als het gaat over het spoordokgebied, dan hebben we natuurlijk een heel andere aanvliegroute, omdat het spoordokgebied, dat is een lege urban jungle. Dat is niks waard, zowel financieel als sociaal, zeg maar cultureel, daar gebeurt eigenlijk helemaal niks, omdat het grijs
is en wit en leeg is. Nou, dat is een probleem natuurlijk voor Leeuwarden als stad. En wat we dan in dat kader natuurlijk willen bereiken met zo'n broedplaats, is dat we daar wel kleur en waarde gaan toevoegen. Dus in die zin hoeft dat niet per se dan, dat kan dus niet in Schaaf, om dat probleem te gaan dan zou tackelen. ik bedoel, volgens mij willen jullie allemaal hetzelfde, maar dan zou je toch allemaal in dat pand kunnen gaan zitten? Ik zeg maar wat, bij wijze van. Abel. Ja, het LOF zegt, ja hoor, gaan we allemaal op die plek. Dat maakt ons plan weer, maken we meer kans. Toch? Abel. Nou, ja, los van de nuances waar ik volgens mij niet heel ver op in hoef te gaan over wat iedereen wil die zegt dat hij een broedplek wil. Dat ligt nog volgens mij best wel uit elkaar op sommige gebieden. Denk ik dat het ook niemand verwacht dat de gemeente zegt, nou, hier heb je een pand en wij betalen het en ga je ding maar doen. Maar juist als je eenmaal zo'n plekje hebt gevonden, dat er dan met logica en een beetje respect, volgens mij hoorde ik dat ook ergens, omgegaan wordt. En misschien dat er wat van die regelgeving is. Want we kwamen net volgens mij op een punt wat gewoon in mijn oren idioot is. Als iemand zijn eigen plek wil opruimen, opknappen, niks aan de hand, maar dan moet het aanbesteed worden. Dat zijn misschien dingen waar je dan naar moet kijken van, hey, dat zou voor iedereen fijn zijn als daar wat aan gedaan werd. Nog één reactie, dan gaan we naar de volgende stelling. Ik sta toevallig dichtst bij mevrouw Aberens. Ja. Waar binnen jou? Ja. Jannie Telinde. Ik zit ook op de Cornelis Troostraat. Wij zijn wat apart, omdat we geen bedrijfje zijn, maar amateurs. We zijn cursisten van Irma Kamp. Maar even 2 punten hierover. De servicekosten, daar zit van alles bij. Gaan we nu helemaal weer de Cornelis Troostraat doen? Want we hebben eigenlijk al heel uitgebreid de details van de Cornelis Troostraat besproken. Dus ik zou het eigenlijk als reactie even willen op Abel of Koen. Eén ding zeggen hierover. Ik zie toch wel onze rol. Dus als ouderen, wij hebben heel veel ervaring uit onderwijs, maatschappelijk werk, 40 jaar, noem maar op. Wij kunnen wel het cement zijn. Kijk, Dat moeten jullie niet vergeten. het cement, nee, maar ik bedoel het cement wat voor binding zorgt in de buurt. En om sociaal de zaak neer te zetten. Want ik heb het geluid gehoord, het is alleen voor professionals. En wij willen gewoon zorgen voor cohesie. En u vindt daar moeten de amateur, mensen die ik bedoel het goed, als hobby het doen, ook een plek hebben. Al wel 25 jaar. Wat is het precies? Wat maken jullie precies? Onze groep schildert. Nou, wat fantastisch. Hartstikke mooi. Bedankt voor uw bijdrage. We gaan naar de volgende stelling. De laatste stelling ook. Kunstenaars hebben meer recht op een plek met lage huur dan startende ondernemers. Ja, wie wil daarop reageren? Oké, een ondernemer. Nee, ik ben ondernemer. En, hoe heet je eigenlijk? Want je hebt je nog niet voorgesteld. Ik ben Harold Tiemersma. Ik heb een eigen bedrijf, dat is Drukvast. En dat is natuurlijk even reclame. Sloekreclame hier. Ja, ik kon ook in Cornelis Troostraat destijds komen, want ik moest weg bij de Troelsterweg, omdat ze daar ophielden, omdat die mannen heel oud werden en dergelijke. Dus toen moest ik een plek zoeken hier in Leeuwarden. Dat is onmogelijk als gewoon ondernemer zijn, of als kleine ondernemer zijnde. Want je zit altijd aan een huur van boven de 600, 700 euro. Nou ja, dat is voor mij gewoon niet op te brengen. Toen kon ik bij de Cornelis Troostraat eventueel terechtkomen. Want ze vonden het wel, ik ben een zeefdrukker. Dat vonden ze wel een mooie aanvulling voor de kunstenaars daar. Toen werd door Henny me verteld van over een jaar gaan ze hier de boel opknappen. En het kan het wezen dat die huren omhoog gaan. Ik denk van oké, dat gaan we dus niet doen. Dus ik ben daar dus niet heen gegaan. Wat ik heel jammer vind, want ik vind het nog steeds jammer. Want ik vind het een ontzettend goede plek voor kunstenaars en dergelijke. Alleen die huur is te hoog. En Maar de vraag bleef, hebben kunstenaars meer jocht op zijn plak? Oh, sorry. Daar kom ik nu op. En ik vind dat dus niet. Ik vind dat moet gewoon gelijk getrokken. Ja, maar waarom? Waarom? Omdat een kunstenaar ook eigenlijk zijn ondernemer is. Als je gewoon kijkt van, als je als kunstenaar aan de slag gaat, dan betekent het niet dat jij om 11:00 aan de slag gaat en je gaat tot 3 aan de slag. Nee, als je als kunstenaar wil slagen, dan zul je ook gewoon om 8 moeten opstaan en dan zul je gewoon door moeten werken tot 5 en iedere dag weer. En alleen op die manier zul je kunnen slagen als kunstenaar, lijkt mij. Ik ga het even aan een kunstenaar vragen, die zit hier. Corine, hoi. Wat vind jij? Kunstenaars hebben meer recht op een plek met lage huur dan startende ondernemers. Harold zegt, je moet gewoon van 8 tot 5 aan de slag geld verdienen als kunstenaar.
Dat is natuurlijk heel lastig, want kunstenaar ben je altijd en dat ben je niet van 8 tot 5. Dus dat is al heel ingewikkeld. Als ik naar mijzelf kijk en bijvoorbeeld ook naar mijn partner, die is fotograaf. En op het moment dat hij opstaat, totdat hij naar bed gaat, is hij bezig met fotografie. Hij kijkt altijd. Dus van 8 tot 5 wordt heel erg lastig. Daarnaast vind ik een lage huur dan startende ondernemers. Het heeft ook heel erg te maken met het verdienmodel. En daarnaast denk ik dat het ook te maken heeft met wat voor werk je maakt. En zeker beginnende kunstenaars moeten gewoon ongelooflijk hard werken om uiteindelijk ook maar iets te kunnen verkopen. Maar mensen die apps bouwen natuurlijk ook, of games maken. Dat is ook zo, dat klopt ook. Dus het is heel lastig, vind ik. Ik durf niet te zeggen van de een wel en de ander niet. Bonnie. Jacco, nou, weet je, ik ben dus ook... kijk, ik vind zelf, ik ben een kunstenaar, maar ik ben ook ondernemer. En als ik niet 's ochtends vroeg om 8 uur opsta... Ik heb nu 3 maanden lang ben ik alleen aan het schilderen geweest. Ik heb gigantisch veel werk gemaakt. Ik maakte op een gegeven moment 2-3 werken per dag. Maar ik heb geen stuiver verkocht. Dus wat heb ik gedaan? Ik ben de afgelopen 2 weken weer op pad gegaan. En ik heb weer 5 werken verkocht. Dus je bent als kunstenaar ook ondernemer. Weet je, de tijd is geweest dat je in je atelier kon blijven zitten en een beetje werk maken en maar hopen dat iemand bij je aan de deur komt. Dat is er niet meer. Galeries gaan dicht, noem maar op, je moet jezelf gewoon op de kaart zetten. Dus als kunstenaar moet je ook ondernemen en ik vind gewoon een ondernemer is een ondernemer. En ondanks dat het in mijn voordeel zou zijn, vind ik ook dat ik niet meer recht heb op een lage huur dan een jonge ondernemer. Kijk, natuurlijk, sommige bedrijven die hebben een beter verdienmodule. Ik bedoel, ik heb de eerste jaren ook weinig verkocht. Ik had gelukkig wat gespaard en kon ik bouwen. Maar nogmaals, ik bedoel, ik ken hele goede kunstenaars, echt getalenteerde kunstenaars. Maar ze gaan er niet op uit. Ja. Weet je, je moet verkopen. Ja, bedankt voor je punt. Geen hoge... Boukje Knossen, jij zei van... je kan ook binnen een broedplaats die voor een bepaalde tijd is... ook nog individueel met mensen afspraken maken over, et cetera. Vind jij het wel te verdedigen, de kunstenaars... lagere huur betalen dan startende ondernemers? Ja, ik vind het wel te verdedigen, want ik ben het helemaal eens met wat jij zegt. Hè. Kunstenaars zijn ook ondernemers, je moet erop uit, je moet jezelf verkopen. Helemaal mee eens. Maar we weten ook gewoon dat, en er zijn uitzonderingen, maar de meeste mensen die zeg maar succes hebben met hun werk, ligt er een beetje aan hoe je succes definieert, maar erkenning door hun vakgenoten, tentoonstellingen, kunnen optreden, actief echt in de hoogste regionen van het kunstzinnige beroepsveld. Ook die kunnen zelden van hun werk leven. En er zijn uitzonderingen en dat is ontzettend knap, maar we weten gewoon dat de kunst is echt een uitzondering in die zin dat mensen die succesvol zijn, vaak nog steeds andere bronnen van inkomsten moeten hebben. En ik denk zeker als het beginnende makers zijn, dat er echt heel veel voor te zeggen is om die een bepaalde periode aan te, in ieder geval te bieden, waarbij je inderdaad een lagere huur hebt om die experimenteerruimte en die ontwikkelfase te kunnen hebben. Kijk, dat snap ik. Ik snap dat heel goed. Maar net zei deze jonge dame naast mij van, ja, weet je, jij doet het al wat beter, je bent langer bezig, dus jij kan wel meer gaan betalen dan een ander. Ik ga dat niet accepteren als ondernemer. Ik ga niet meer geld betalen, omdat ik misschien net wat harder werk dan de ander. Kijk, ik zie gewoon om mij heen dat er genoeg kunstenaars zijn die toch niet voldoende hun best doen om een boterham te verdienen. En ik vind, en dat zou me niet aan dank afgenomen worden, maar als je je geld er niet mee kunt verdienen, moet je maar wat anders gaan doen. Een paar jaar heb je nodig om te bouwen, maar als dat niet kan, dan moet je wel wat anders erbij doen. Dat is gewoon nou eenmaal zo. Als ik niet... Volgens mij zei Boukje dat net ook, hè, dat mensen dan, ondanks dat ze heel goed zijn, niet verkopen of wat anders erbij doen. Ik wil even naar Mirka. De gemeente is ook heel veel aangelegd. Ik heb nog één reactie hierop, Jacco. Oh. Hoi, die naam en die reactie. Hoi, mijn naam is Jamila Faber. Ik ben het in principe eens met Bonnie dat inderdaad, als je kunstenaar bent, ben je ondernemer en je moet gewoon hosselen, want anders kom je er niet. Maar tegelijkertijd is het wel zo dat in de culturele sector, en zeker de creatieve sector, is, al werk je nog zo hard, het tarief dat je krijgt voor je werk is niet hetzelfde als heel veel andere sectoren. Als je bijvoorbeeld een band hebt die 20 uur, en dat is al weinig, 20 uur heeft gerepeteerd,
voor een optreden van €150 en ze zijn met z'n vieren, dan heb je een heel sneu uurloontje. En omdat dat zo scheef is, denk ik dat er wel meer moet worden nagedacht en overlegd over deze stelling. Het is niet een heel simpel zwart-wit ja of nee, denk ik. Daar ben ik ook met je eens. Want weet je, de kunstenaar die komt altijd... Laatst ben ik benaderd door Sien. God, Bonnie, zou jij een workshop willen geven hier bij ons? Nou, weet je, bij ons beneden komen elke ochtend jongens, moeten zich er melden. Heroïnegebruikers, van alles, alcoholisten. Ook gewoon jongens die langdurig werkloos zijn. Ze krijgen eten, ze krijgen alles. Ik word benaderd door Sien. Van, god Bon, kun jij hier een workshop gegeven? Nou, ik denk leuk, maar er is geen budget voor. Oké, maar hoe moet ik dan eten? Dus toen dacht ik van, nou, weet je, als ik nou eens gratis... Ik gebruik geen kook meer, hè, dat is 20 jaar geleden, ik was een snuifje nam. Maar als ik nou gratis mijn kook krijg, ik krijg gratis eten, ik kom lekker bij jullie wonen, nou, dan kan het uit. Maar weet je, en dat is met bands ook heel vaak zo. Hè, wij komen altijd op de derde plaats. Hè, het is altijd, we moeten ook nog muziek hebben. Nou ja, god, er is niet zoveel geld meer voor. Nou, €150. Je krijgt publiciteit. Ja, dat verhaaltje. Mirka. Precies. De gemeente is er ook altijd heel veel aan gelegen. Want het allerbelangrijkste voor een gemeente is mensen die werk hebben. Want mensen die werk hebben, behalve dat het inkomsten oplevert, die kunnen zichzelf ook redden. Daar hoeft de gemeente niet meer voor te zorgen. Zou het dan ook idee zijn, ook naar wat Boukje Knossen heeft verteld, dat we voor al die snelle jongens die flexibele werkplekken en mobiele werkplekken nodig hebben, gaan combineren met kunstenaars en mensen die starters zijn, zodat die mensen die snel cashen en snel geld verdienen en allemaal mobiele banen hebben en de luxe hebben om buiten huis te werken, gaan betalen voor de ruimte die dan de kunstenaars veel goedkoper kunnen afnemen. Zomaar even een idee, heel erg PvdA-achtig. De sterkste schouders dragen de meeste lasten en daar helpen we anderen mee. Wil je lid worden? Is er wel eens nagedacht over het combineren van al die economische inspanningen, want er gaat ook in de gemeente ook heel veel geld in om, met wat er op het cultuurgebied gebeurt? Ja, ik kom daar even op terug, maar ik wilde ook hierop reageren, op mijn buurman. Ik denk dat, ik dacht zo net dat jij met fabels over broedplaatsen, dat je ook iets ging zeggen, fabels die ook over cultuur heersen. Van wat gebeurt er? Dat doet een kunstenaar doet niks, die houdt zijn hand op en lekker lang leven lol en ze werken niet en subsidie sluipen. Maar volgens mij is het makkelijker om een factuur uit te schrijven dan een subsidieaanvraag te doen. Dus volgens mij doet niemand dat zomaar. Nee. Dus ik denk, dat wil ik wel voorop stellen, dat ik echt geloof dat kunstenaars hard werken. Alleen dat onze maatschappij en het kapitalistische stelsel dat niet waardeert wat cultuur eigenlijk voor de maatschappij doet. Goed. Dus dat wil ik even voorop stellen. Dus ja, inderdaad, je moet jezelf verkopen, maar je kunt niet iets verkopen wat niet gewaardeerd wordt. En dat is veel meer dan alleen maar waar je zelf iets aan kan doen. Nou, dan kom ik op jou. Ja, natuurlijk, dat was ook mijn vraag toen in de raad. Van, is er niet een ander model? Is er niet iets anders te verzinnen? Waarom is dit alsof dit de Bijbel is, heb ik zelfs genoemd, dat dit het enige model is om zo te werken? Ga nadenken. We hebben ook een sessie in de raad gehad waar allemaal jonge kunstenaars kwamen en die vertelden, ga met ons in gesprek en gaan we het samen bedenken. Nou, ik ben blij dat LOF, dus dat de ondernemers er ook inzien wat cultuur betekent, want dat is heel vaak vanuit die hoek van het kost ons alleen maar geld, dat cultuur ook geld oplevert. Dus ik vind dat ook grote bedrijven mogen bijdragen aan ook een en cultuur. Welke grote bedrijven in Leeuwarden ga je daarover benaderen maandag? Dinsdag mag ook nog. Dinsdag mag ook nog. Nou ja, oproep hierbij. Waarom niet Friese vlag? Als jij hier in de stad werknemers wil hebben die zich prettig voelen in de stad, moet je ook makers hebben en goed cultureel klimaat. Nou ja, als er een weg aangelegd moet worden, zijn allemaal ondernemers die dat willen, want daar hebben ze belang bij dat goede infrastructuur. Maar volgens mij wordt onderschat, wat ik net ook zei, wordt het onderschat wat cultuur betekent ook voor een stad, maar ook dus voor een ondernemer. Want zonder leuke mensen... Hier zit Boukje van het Lof, van de ondernemers. Ja, inderdaad, ondernemers, grote bedrijven, willen allemaal genieten van wat publiek aangelegd wordt. Ga eens even meer bijbetalen aan cultuur. En dat deze arme mensen ook... meedoen, ik zeg niet betalen, meedoen. Nou, meedoen, maar het komt op geld neer natuurlijk.
er is bij, wat dat betreft bij het LOF ook inderdaad, hebben we langs zo'n... Het gaat niet alles om een profit, maar ook om de purpose van het leven. Dus dat zien ondernemers ook best wel in. Alleen, ja, als bestuur bepalen wij natuurlijk niet waar het geld naartoe gaat. Maar iedere trekkingsgebied, in ieder trekkingsgebied zitten ook wel cultuurinstanties. En ook die kunnen aanspraak maken op LOF-gelden. Het trekkingsgebied is jullie hebben de stad onderverdeeld in trekkingsgebieden. En elk van die ondernemersverenigingen bepaalt waar ze dan gezamenlijk eventueel geld willen uitgeven. Even ter verduidelijking. Ja. Koen, ik ben heel benieuwd. Wanneer kunnen wij de eerste container in op het Brada-terrein om daar te genieten van wat er maar zich aandient in Leeuwarden? Geef ons een datum. In 2020. In 2020. Jij bent nogal een zomers type, dus ik neem aan dat het na de lente is. Ik ben zeker een zomerkind, ja. Ja, hartstikke goed. Mooi. Nou, bedankt. Daar zien we naar uit. Als iemand nog, voordat we gaan afsluiten met onze dichter, een laatste woord wil, liever niet nog weer over de Cornelis Troostraat. Hebben we echt genoeg gehad? Kunnen we het straks nog over hebben? Is er iemand die nog iets wil zeggen? Zegt, ik moet het nog iets van mijn hart. Ja, meneer. Amarens loopt er even naartoe. Nou ja, Johan Visser ben ik. Ik zit vol van de Cornelis Troost, dat begrijpelijk. Ja. Maar onze grote meneer Rutte, die zei verleden jaar, wij geven 200 miljoen uit aan cultuuronderwijs. Dat kan de helft wel minder. En toen kwam het antwoord. Die mensen komen toch nooit aan het werk. Oké. Wat sombere lijsten. Ja, laten we dan toch hopelijk anders gaan afsluiten. Ik vond het van die container leuker. Sorry, Ja. meneer. Amarens, wil jij even nog kort met ons aan onze dichter vragen waar zij eigenlijk werkt? Waar broedt zij? Op mijn slaapkamer. Dat kan natuurlijk ook. Lekker thuis. Lekker thuis. Ja. Goed. Applaus voor Marit. Ik wil dit wel even fijn afsluiten. Dus dit gedicht is om bij weg te dromen. Artistiek klimaat. Ik kan me alleen maar een voorstelling maken van hoe een artistiek klimaat er ongeveer uitziet. De zon als schilderij, de hemel en haar sterren als gedicht, de maan als dichter die tevreden op haar pen koudt, de mensen als liedjes wellicht en dat de aarde een museum is. Dat de mensen verwonderend stilstaan, naar de zon en de hemel en elkaar wijzen en dan glimlachend zeggen, dit is dus kunst. Dat wij, de mensen op deze aarde, eindelijk stilstaan bij altijd alles wat er al was, maar nooit gezien werd. Dat schrijvers deze wereld proberen te vangen in verhalen. De dichters die woorden uitspreken die altijd al zijn gezegd, maar nooit zijn gehoord. Dat de kunstenaars driftig aan het boetseren en schilderen slaan en hun kunstwerken zo voor je voordeur parkeren. Dat de muzikanten dit alles in hun liedjes bezingen. Dat de mensen gaan lezen, luisteren en kijken naar alles wat er al was, maar nooit bij stilgestaan is. Het artistieke klimaat, een andere wereld wellicht. Eén die er al was, maar nooit ontdekt is. Alles wat er al is gaan zien en gaan waarderen. En dat mensen leren dat je met je ogen dicht en je vingers in je oren de waarheid, de schoonheid en de ellende niet kan zien. Dus vandaag kijk ik naar de zon en zie ik een oogverblindend schilderij. Ik kijk naar de hemel en haar sterren en lees het mooiste ongeschreven gedicht. Ik knipoog naar de dichter, de maan en zij grijnst naar mij. Ik kijk naar de mensen die ik eens achterloos passeerde en luister naar hun liedjes die ze voorheen al de hele dag zongen, terwijl ik ze zwijgend aanstaarde. Ik kijk naar de wereld en naar alles wat er is. Ik besef dat ik nooit echt gekeken heb en dat de wereld veel mooier is dan ik wist. Ja, wat een fijne afsluiting. Marit Jellema, dankjewel. Ja, ik wil heel graag dat u even doorklapt, want ik wil graag onze gasten bedanken. Bonnie, Mirka, Patrick, Boukje, Koen, Abel. Hartelijk bedankt. U ook bedankt voor uw komst. Volgende week zijn we er weer, Oorwijkse. En dat is nog even een oproep, aangezien hier veel mensen uit de culturele sector zitten. Volgende week is het onderwerp Cute Overload. Het gaat alleen maar over dieren en over schattige dieren. Bonnie, ja, hier. Nou, Bonnie moet komen. Maar als u wilt dansen, zingen, een spreekbeurt wil houden over uw favoriete dier of kattenplaatje, maakt niet uit. Geef u op omroepfriesland.nl/epenup. Er staat een infoformulier. Mag u hier komen, mag u hier optreden. We hebben al 10 dichters.
We hebben hopelijk iemand die gaat vertellen over homoseksualiteit bij dieren. Nou, geweldig. En heel veel schattigheid. Het is een en al pluizig en schattig. Dus wat dat betreft tot volgende week. Bedankt allemaal voor jullie komst en neem nog een gezellig biertje.